Welkom bij het jaaroverzicht van Regio 8 Actueel. Dit jaar stond bol van de politieke bewegingen, de sporthoogtepunten, een eigenwijze natuur en verbindingen in de breedste zin van het woord. In dit deel komt het eerste kwartaal van 2018 in vogelvlucht voorbij. Dit is Regio 8, met dagelijks de actualiteiten uit de Achterhoek en de Liemers. Regio 8. Na jaren van afwezigheid keerde bij officiële wedstrijden bier terug op de tribune van de Graafschap. In maart mochten supporters het eerste biertje drinken tijdens de wedstrijd tegen FC Dordrecht. Voorzitter Hans-Martijn Osterdorp maakte zich vanaf januari hard voor de kwestie. Wat levert dit de Graafschap op qua sfeer, qua saamhorigheid, qua gevoel? Nou, ik denk in ieder geval wat ik al zeg, dat de supporters er blij mee zullen zijn. Dat daar de dankbaarheid ook naar de burgemeester toe groot is. Wat het voor mij nog meer tekent, is de steeds sterkere relatie met de gemeente Doetinchem. Al dat wat de Graafschap voor de gemeente Doetinchem en met name voor de Achterhoek betekent. En misschien is dit wel een steun in die rug. En u zegt, als er misbruik van wordt gemaakt, dan is het sloes. Wat houdt dat in? Kijk, wat je ziet is dat bij voetbal en alcoholgebruik of pillengebruik dat het nogal eens uit de hand loopt. Dat supporters iets te enthousiast worden, hè? Laat ik het maar op die manier uitdrukken. Ja, dat kunnen we niet hebben. We hebben een open stadion, iedereen kan het veld op. We weten ook dat KNVB heel erg oplet op de club. Nou, goed supportersgedrag, wat ik de afgelopen half jaar heb gezien, mag best beloond worden met een pilsje op de tribune. Geen moeite mee, maar de veiligheid staat op één. Het waterpeil steeg dit jaar flink. Het water in de Rijn bij Lobith bereikte begin dit jaar het hoogste peil. Desondanks hoefden de aangrenzende dorpen zich geen zorgen te maken volgens het waterschap Rijn en IJssel. Hier doe je je werk voor. Je berekent dijken, je doet dijkversterkingen, je onderhoudt dijken. Ja, en nu moeten ze het ook echt daadwerkelijk doen. Dus je ziet de hele organisatie opgeschaald en mensen die het gewoon leuk vinden om naar die dijk toe te gaan. En te zorgen dat het veilig blijft. En hoeveel meer water dan dit kan het waterschap eigenlijk aan? Nou, op dit moment is het ongeveer 7000 kuub water wat ons per seconde het land bereikt. En we kunnen nu al 16.000 kuub ongeveer hebben. Dus voor nu zitten we veilig? Ja, we zitten heel erg veilig, ja. Over grillig weer gesproken, een heuse voorjaarsstorm raasde door Nederland en deed daarbij ook de Achterhoek aan. Met vele ravages tot gevolg. Nou, in ieder geval is het zo dat aan de achterkant staat een hal van ons waar veel machines in staan. Daar is het hele dak eraf. Houtconstructies zijn ook kapot. Het dak is halverwege nog op een pand terechtgekomen. Op een dak waar balken en dakpanelen kapot zijn. Ja, en vervolgens ziet u hier aan de overkant wel de gevel die helemaal kapot is. En de schade is enorm. Ja. We weten in ieder geval dat de platen op het huis liggen. We weten ook dat de ruiten kapot zijn bij ons. Ja, voor de binnen zijn we niet geweest, dat kunnen we niet zien. We mogen nog niet in, dus dat gaan we nu denk ik vanmiddag doen. Dan gaan we het oplossen. Er waren grote zorgen over de toekomst van de bibliotheek en de oude dorpsboerderij in Hartjezelm. Bronkhorst wilde mogelijk seniorenwoningen plaatsen in het pand. En dat was reden voor een aantal dorpsbewoners om in actie te komen. Wij willen graag dat daar op de plek van de bibliotheek een cultuurhuis komt. Dus niet alleen een bibliotheek, maar allerlei voorzieningen op het gebied van welzijn, educatie en cultuur. En dat daarmee de leefbaarheid van Zelhem en de vitaliteit van de kern enorm gestimuleerd zal worden. Het is een meerjarenplan, maar daar gaan we voor. Het zit natuurlijk in een prachtig pand in Zelhem. Dus dat de Zelhemmer zich daar zorgen over maakt, dat wel behouden moet blijven, dat is natuurlijk volslagen helder. Ook voor de toekomst van Zelhem. Om te zorgen dat je als kern die toekomst goed in kan. Dus laten we dat gesprek voeren. Er was dit jaar ook veel hoog bezoek in de Achterhoek. Zo kwam staatssecretaris Raymond Knops op werkbezoek in Winterswijk. Bent u de nieuwste grenshopper? Ja, ik voel me al een beetje een grenshopper. Ja. Ik vind het, dat felt me goed hier in de grensstreek. En als ik hier mijn eigen dialect spreek, dan verstaan de mensen mij. Dus dat voelt wel als thuis. Zowel aan de ene kant van de grens als aan deze kant. Thuiskomen? Ja, thuiskomen, ja. Februari begon met onrust in de Oude IJsselstreek. Meer dan 100 bewoners uiten in een inspraakavond in het gemeentehuis hun zorgen over de komst van een chauffeurslogies in Ulft. Volgens mij hebben de heren van het gemeentehuis hier weinig echt directe antwoorden kunnen geven. Want er waren ook moeilijke vragen bij, echt ook vaktechnische vragen. En dat is afwachten naar een tweede bijeenkomst en misschien dat daar meer duidelijkheid op komt. We hebben geen antwoorden gekregen op het alcoholgebruik buiten het pand. Het gaat mij er vooral om.
als mensen vanuit het pand naar het centrum toe gaan en weer terugkomen en het alcohol nuttigen, is er geen toezicht op? Waar blijft de rotzooi? Wat gebeurt er met die mensen als ze wel alcohol gebruiken buiten het pand? Ik vind veel ook wel een klein beetje stemmingmakerij persoonlijk, dus ik distancieer me er een beetje van en ik wacht het rustig af. Ik heb er wel vertrouwen in. Ik hoor allemaal wilde verhalen dat we hier een truckershotel gaan bouwen, maar dat is helemaal niet de bedoeling. We willen hier een museum gaan bouwen, willen een kunstgalerie gaan realiseren en daarbij hebben we ook 26 plaatsen om te overnachten. Verder zal er weinig plaats vinden, denk ik. Het zijn gewoon mensen. Dus ik verwacht niet dat er wat misgaat. De ernstig zieke Maas uit Didam mocht voor een dag ervaren hoe het is om brandweerman te zijn. Stichting Make-A-Wish liet de wens van Maas in vervulling gaan bij brandweertrainingscentrum Kleefsewaard in Arnhem. Wat heb je gedaan? Brandblussen. Brandblussen. En hoe was dat om te doen? Leuk. Het is wel heel bijzonder als je zo'n klein mannetje ziet. Daaraan mee te mogen werken om zo'n jongen een mooie dag te bezorgen. Nou, dat doen wij ontzettend graag om daaraan mee te werken. En wat doet dat met u als u dit zo ziet? Nou, als ik het af en toe zie, dan krijg ik wel een beetje koude rillingen ervan. Dan denk ik, ja, het is toch wel een hele impact voor het jongetje, maar ook voor de familie als je het zo ziet. En dat doet me toch wel wat. Superboeren keken vreemd op toen de klomp die de voorgevel van stadion De Vijverberg siert, besmeurd met rode en gele verf werd aangetroffen. De Graafschap nam er niet te veel aanstoot aan en probeerde vooral de rust te bewaren in aanloop naar het duel met Go Ahead Eagles begin maart. Het kan niet ludiek worden genoemd. Wie of waar het ook gebeurd is en wie het ook gedaan heeft, van eigendommen van een ander blijf je af. En de reactie van jullie uit naar buiten is? Nou weet je, het is niet goed om met beschuldigende vingers of olie verder op het vuur te gooien. Wij maken de klomp schoon. Ik denk dat het daar bij moet blijven. Dit zal geen gevolg mogen hebben naar welke kant ook. Moet ook rust houden. In aanloop naar de gemeenteraadsverkiezingen hebben 25 studenten van het Graafschap College een radioshow gemaakt. De uitzending was onderdeel van het samenwerkingsproject tussen het Graafschap College, Omroep Gelderland en Regio 8. Ik hoop dat ze gesnuffeld hebben aan het vak journalistiek, aan de politiek. Aan verschillende media, blog, vlog, fotograferen, filmpjes maken en de omgang met mensen. Dus breed. Ga je zelfs nog stemmen? Ik denk het wel. Ik heb mijn stembiljet nog niet binnen, maar ik ga denk ik wel stemmen. Weet je al wie? Nee, nog niet. Moet ik nog over nadenken. De Hofnar in Aalten verwelkomde in maart 4 dartlegendes. Andy Fordham, Tony O'Shea, Daryl Fitton en Ted Henke genoten, maar vonden tegelijkertijd dat de dartsport in Nederland een flinke impuls nodig heeft. Wordt zelfs gesproken over een dartschool? Ja, dat zijn wel de plannen. Die zijn vorig jaar voor het eerst samen met Ted Henke hebben we die al een klein beetje uitgewerkt. Dit is natuurlijk een mooie gelegenheid om nog eens verder uit te diepen. En de intentie en de interesse blijft van beide zijden, dat blijft groot. Dus ik denk dat we nu toch echt wel eens eventjes daar wat meer hand en voet aan gegeven. En toch eens kijken of we inderdaad een echte dartschool kunnen gaan opstarten. Start a dart school anyway, it's brilliant. But to start one here, look what I've seen here. It's brilliant. We've got some little lads down there, only about 7 or 8. It's good for them. Let them get going, let them learn the game, let them build up. And then hopefully, like I say, if we can get somebody to inject again into the Netherlands, these are going to be future stars. In maart werden de nieuwe gemeenteraden gekozen. Het was een spannende dag voor lokale politici met de nodige winnaars en verliezers. Maar het was ook een spannende dag voor Bram en Lisa. Want de twee jongste stemgerechtigden van Oude IJsselstreek werden als echte VIP's met een limousine naar de stembus in Ulft gebracht en daardoor de burgemeester verwelkomd. Ja, dat is gewoon hartstikke leuk. We hebben hele jonge kiezers en die willen we graag betrekken bij de democratie. Bij het kunnen stemmen op de mensen die jou vertegenwoordigen. En toen dachten we, die geven we gewoon een soort VIP-behandeling. Die kans krijg je maar één keer. Ja, prachtig, mooi. Ja. En nu ook voor de eerste keer stemmen? Ja, ook dat. Ja, dat maakt helemaal bijzonder, hè? Een van de meest bijzondere prestaties dit jaar werd niet behaald door een mens, maar door een koe. Koe Marieke wordt gehuldigd voor een hele bijzondere prestatie. Ze heeft namelijk 10.000 kilogram vet en eiwit gegeven. En dat is al heel bijzonder. De koe is bijna 14 jaar en lang niet elke koe die bereikt dat. In onze ogen, want, ik wil een gouden medaille voor deze koe, voor ons bedrijf. Ik vond ze een hele topprestatie. Daar ben ik erg trots op. Maar dat was nog niet alles, want ook in de rest van 2018 deden deze onderwerpen meer dan genoeg stof opwaaien. Kijk voor meer naar de overige van de jaaroverzichten van Regio 8 Actueel. Dag!